Zo, nou dit in maanden van Mirte, Minsetije, Mathilde. Hey, oh. En Marije. Eeuw. Kom maar, hé. Braaf, Minsetije. Dit doe ik erin. Dan wordt het lekker zacht. En dan kunnen we het zo meteen uitkammen. Ja, daar nog een beetje. Oh, vies dat het spannend. Hey. Nou, Meerte krijgt die in. Nog een beetje. Hey. Goed zo. Het rookst. Rookt het lekker? Oh, oh. Hé, hey, Marije. Goed zo. Goed zo, Marije. Goed zo. Hé. Hey. Mathilde. Goed zo. Niet zo bang. Net zo bang. Goed zo. Wegtrekken. Ja. Goed zo. Ja. Goed zo. Ja. Zo, lekker. Wauw. Nee, dat is wel weer mooi. Nou, next. Nee, niet hè. Niet zo. Ja. Goed zo. Ja. Zo. Volgens mij vindt ze het wel lekker. Zo.
Nou, dit klaar. Nu je andere twee hier. Zo, hè. Goed zo. Ja. Goed zo. Ja. Nee, goed zo. Ja. Lovely. Hey. Lovely. Goed zo. Hey. Eng, hey. Toch? Goede been. Ja. Nee. Er een dikke knoop in. Ja. Allemaal doodhaar. Dat lijkt heel erg, maar het is gewoon allemaal dood. Normaal kam je elke dag je haar en dan haal je ook allemaal haar eruit. Ja, dat is waar. Zo. Ja, mooi. Goed zo. Nou, klaar zijn ze.